Leerlingen van de basisscholen op de hoogte in Burum hien een orensqualledij als normaal. Ze mochten tieren met wethouder Hanneke Jouta in het kader van de beemfeestij de natuur in om haar een eigen beem te planten. En daar stekken de beem wel wat van op. Ik heb geleerd hoe je ziet hoe oud een boom is. En ik heb wat geleerd over eikels en dennennoten. Kan je vertellen wat hier zo leuk aan is, aan het planten van bomen? Nou, je bent gewoon in de natuur en het is gewoon heel leuk om te doen. Naast dat de band het leuk vinden om in de natuur dwaande te wezen, is het echt wichtig. De band hebben de toekomst. Jong geleerd is oud gedaan. Dus we willen graag al betiert leren dat ze een beetje zuinig wezen maakt op hun omjouwing en op de natuur. En dat die van dienst is. Is dat wat wel breed genoeg? Of? Nou, en daarna is het heel leuk dat ze dan hun eigen beemplanten hebben. Dus dat zie je dan letterlijk luidrieden, dat ze dan bedenken, dat is mijn beem, die heb ik daar heel zetten. Dus dat zit een beetje gruts binnen op hun omjouwing. Het is natuurlijk een stukje bewustwording. En daar is van de morgen in de les daar ik over verteld. En waarom doe je dit? Waar is dat goed voor? En als je dan de band dat zelf doen laten, nou, dan ben ze hun er nog bewuster voor. En dan leeft dat ook meer. En dan komen ze aan thuis en dan zeggen ze van, oh, daar en daar, die beem, die ga ik planten. Nou, en dat docht iets. En dan vertellen ze er thuis over waarom dat belangrijk is. En wat ze van de morgen leerd hebben. Dat helpt mij.